geluk van... Een rijk verenigingsleven. Dit is een keer van Wommels. Dit is het pierenbad van Wommels. Het pierenbad van Wommels? Alles is hier te krijgen. De Jumbo, Van de Velden, de Snaakbaan, 2 kroegen. Dit is het strand van Wommels. Het strand van Wommels? Ja, het strand van Wommels. Dit is het toilet van Wommels. Die Dixie? Dit is zelfs het camperpark van Wommels. Overal Wommels. Dikke 4 hebben we hier altijd. Dit is de verbouwing van Wommels. De cirkel. Dit is de Jumbo van Wommels. Dit is de woestijn van Wommels. Dit is de pizzeria van Wommels. Die stiet hier alle tongers. Alle tongensjes? Ja, alle tongers. Dit is het keertsveld van Wommels. Ingeloof de Van Wommels is een stukje vrijheid. De Snaakbaan. En het Maalkoor, 2 kroegen. Ik heb me gewoon helpen. De Snaakbaan. Dat is voor mij wel een stukje geluk hier in Wommels. De Snaakbaan. Ja. Dit is het ponypark van Wommels, mag in dus. Dit binnen de miniatuurbeesten van Wommels. Ja, morgen is koekjes bakken. Ja, groep 3 tot en met 8. Die ging de Dus- lokskoekjes, meisje. Ja, ja, hartjes en klavertjes. Oh, wat heerlijk. Ja. Ik weet niet, maar het ruikt wel heel lekker. Is dit de hars van Wommels? Nee, het ben geneeskundige kroen. Zonderdaal van Wommels. Dit is een GS van Wommels. Dit Yes. van Wommels. Wommels? Van Wommels. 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 Van Wommels. Het geluk van...